Om het fosfaatgehalte weerom te brengen, wienen er 2 opties bedacht. Ze zou het al kei in boerenbedrijven behind worden kennen, of moeten de regels komen voor de productie van dong. Dat wordt in andere woorden dierenrjochen of fosfaatrjochen neemt. Het verschil tussen dierrechten en fosfaatrechten is dat je bij dierrechten echt de koeien telt en bij fosfaatrechten kijk je wat een koe produceert. Dus je stopt er aan de voorkant wat in, aan voer, en dan komt er in de vorm van mest aan de achterkant weer uit. En die samenstelling van die mest die bepaalt straks hoeveel je mag produceren. Het voorstel van staatssecretaris Dijksma is om met een systeem van fosfaatrjochen te beginnen. LTO Noord vindt dat een goed plan. We willen een toekomstbestendige sector als melkveehouderij, waar ook de volgende generatie mee verder kan. En als je qua innovatie, qua nieuwe systemen die ontwikkeld worden of manieren van voeren, dan kun je op deze manier veel meer doen dan wanneer ze alleen maar gaan kijken van je hebt 1, 2 of 3 of meer koeien in de stal. Toch is net elke niet tevreden met het voorstel. Onder andere deputaire Johannes Kramer is tegenkritisch. Omdat met name boeren met een soort bissen met deze maatregels geholpen worden. Wij willen graag dat de grondgebondenheid in dit nieuwe systeem iets steviger verankerd wordt. In de nieuwe melkveewet heeft de staatssecretaris dat lang om let wil dienen, omdat wij daar vanuit de Tweede Kamer druk op zetten hier. Maar we vinden het dan ook logisch dat ze dit hier sterker in deel zet, zodat ik de extensievere boeren, dus boeren met een protteland die dus nog wel groeien kennen en innoveren kennen, dat die ik in dit systeem, nieuwe systeem, goed aan hun jeugd komen. Kramer weet zelfs nog wel een orenmethode voor het weerombrengen van fosfaat uit dong. We merken nou dat er een protte mooi dong, maar jaren slepen we door het hele land. Heel soort dong komt uit Brabant en komt in Drenthe en in Friesland te lonen. En wij zouden graag willen dat die boeren die hier achter me zitten, dat die verbinding zieken met hun ikkerbouwcollega's en de verzorgen dat die dong die zij hier lokaal produceren, dat die ook lokaal uitzetten wordt, zodat je samen de regionale kringlopen krijgt die het zeg maar geen extra fosfaat opsmieten, maar gewoon de boel mooi in liekwicht houden.